Steve, nederlaag vandaag op Cercle Brugge. Toch het nieuws gehoord van Westerlo, neem ik aan? Ja, oké. Ik denk dat is belangrijk. De redding was belangrijk voor Waregem. Maar ik denk, het is spijt dat we niet met meer punten naar huis gaan vandaag. Speelt dat in de hoofden dat we dit seizoen nog geen uitzegen kunnen pakken hebben? Nee, eigenlijk niet. Ik wist het eigenlijk persoonlijk ook zelf niet. Ik heb het ook maar gehoord gisteren met de video. Maar dat heeft ons wel gestimuleerd. Ik denk dat we met goede moed naar hier gekomen zijn. Zeker na de overwinning tegen Standaard thuis. En we wouden absoluut eens punten pakken buiten het huis. En jammer genoeg is het niet gelukt. Met de inbreng van Bagazouani en Trajkovski toch nog extra druk naar voren op het einde. Bij de rust ook overgeschakeld op een 4-2-4. Een middenvelder geruild voor een aanvaller. Op het einde creëren jullie wel nog druk. Geloofden jullie er dan nog in dat gelijkspel of die overwinning nog mogelijk was? Ja, natuurlijk. Maar ik denk al in de eerste helft creëren wij 5 goede kansen. De bal komt goed 2-3 keer voor van op de rechterkant. Maar dan is er niemand eigenlijk op die rebound of in de 16 om echt af te werken. In de tweede time proberen we door een tactische wissel nog druk naar voren te zetten. Ik denk dat we het meeste bal bezitten met het meeste druk naar voren geprobeerd hebben te doen. Maar spijtig genoeg kan je cirkelen zetten een blok. En dan raak je er moeilijk door. En dan is het spijtig dat je met niks naar huis gaat. Wat overheerst nu? Een beetje een dubbel gevoel. Enerzijds de redding is binnen. Dat het allerbelangrijkste was voor ons. Maar de andere kant, denk ik, is het spijt dat je met niks naar huis gaat vandaag. En dat is wel een kleine ontgoocheling, zeker. Oké, Steve, bedankt.